morgen weer even bij jou op bezoek komen. Bezoek komen? Ja? Ik kom van de ladder af. Beschouw ik als een goed teken. Och, Rudy, kijk wat leuk. Er is een kabouterke tegen de boer met hem omhoog gelopen. Zussen dat? Door rechts. Oh. Ja, maar kabouterleerskes. Oh ja. Ik ga over een blije boodschap had. Wat zegt u? Dat ik over een blije boodschap had. Wie? Altijd. Altijd. Wie wel? Heb je ook een blijde boodschap? Ik weet niet, ik wist niet dat er kwam, dan is hij er wel voor gezegd. Wat enig die laarsjes door. Tegen de... Ja, ja. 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 Heeft het ook een naam? Nee, nu je er het vraagt. Van de Waalboven ik nog, ja, van verschillende dingen. We zijn daar langs van, maar een beetje goed het breden. Voordat er een waslijn ophangen, ik kan er even komen kijken. Ja, heer. Ja. Dat is de familie van vicepremier De Jonge. Nou, Of wie vaak hadden dat gehoord? nee, nog niet. Maar sinds de en eindelijk hier een beetje van die Of had aparte hij het- schoen is gaan dragen. Of had hij het van u? Dat zou zomaar Dat kennen. zou zo maar Dat zou zomaar kennen. Iedereen had het ineens... Dat is het risico van de meneer, hè. Ja. Iedereen had het alleen maar over zijn Ja, het is zeun zo'n en niet meer katholisch. over zijn boodschap. Ja, ja. Voor zover die al heet. Je hebt wel iets, je hebt ook iets met schoen. Met al die Schoenen, Oh ja. laarzen, Ja, hoge hakken, bergschoen. we hadden eens een keer, we hadden maar regelmatig, één keer per jaar aan het Vrije Boetenfestival. Hè. Een muziekfestival. Je had het van gehoord van Brommelpop. Nee, Ja, ik kan er ook op YouTube bekijken. want dit is brommelen. Ja, die straat daarachter en dat een beetje door en door de berg op is Brommelen, ja. Want Ja. en brommelen en zwier liggen tegen elkaar aan. Ja, dat zwier loopt door de lange weg. Daar zie je zo'n stuk molenweg gewoon. En wie daar zat met die song, ja, erover en Sluhe, die komen uit Zuid-Amerika. Ja. En die vonden dat heel typisch, want dat is door ook echt symbolisch, hè. Wat? Heel met schoon. Ja. Met schoon gaat toe. Trouwens in het Midden-Oosten ook, hè. Ik bedoel, als ze dingen willen beledigen als ze gaat, dan werpen ze een schoon naar hem. Ik herken dat nog van een keer ergens in een van de parlementsgebouw of zo. Ja, ja, ook. Maar Dus het is ook toen zo. een schone Het is ook zo bush. het is ook zo Bush bij was dat, hè? Of niet? wie Saddam in Irak op een bepaald moment op zijn einde lopen. Het is ook zo. Houden ze daar zo'n portret van liggen en dan lopen ze daar echt overheen. Dus ik bedoel, dat is dan een grove belediging. Maar wat Maar dat hij wilt is, jij die- er mij laten zien? Hey, met die is het eigenlijk, die waren de trap. Daar staat ook eigenlijk op boven de progrès. En de bedoeling is eigenlijk dat, moet het omgedraaid zien, dat de lui denken dat ze naar boven lopen. Mensen richting Schönkieks, maar ze lopen eigenlijk. Dus daarom zit er ook vooruitgang boven. Dus de lui denken dat ze maar vooruit gaan, maar langzamerhand willen er maar minder. Eigenlijk gewoon zo heel langzaam achteruit. Ja, naar Ome. Net als het leven zelf. Nou, of wie het leven aangepakt werd. Ja. Kijk. Daar had ik nog het, maar dat is langzaam, dan moet ik wel mensen ontwoekeren. Dat is me doen niet meer te zien. Maar dan hou ik... Hole in one. Ja, er staat de golf, wie nummers het zijn, Zo'n Ja. half kerken. een golf kerkje. En eigenlijk liggen hij nog overal balkjes omheen, maar die zijn ondertussen door de natuur overwoekerd. En de bedoeling is van, ja, dat is een beetje dubbel. Hè. Normaal is het hole in one on de wee, hè. Ja, maar dan ontbreekt de wee, hè? Dat is het bij het golven. Ja, Is en het- wat betekent dit dan? Alles in één. Hole in Dat, one. ja, dat... in feite, kijk maar eens naar de welvaartsverdeling over de hele wereld. Dat bijvoorbeeld ongeveer 1% had gehad van in de 90% van alle kapitaal. Dus alles kunt op één plaats, in feite het belangrijkste kunt terecht. Daarom had ik er ook, maar dat zien ze nog niet, de gekleurde balkjes omheen. En de witte balkjes die zitten dichter bij het gat wie de gekleurde balkjes. Ah,
oké. Oh. Ja, daar moest je van nadenken. Hey. Ja, daar moest ze niet heen naar binnen komen, daar moest ze denken. En daar hadden we met deze beetje waren verschoven door het weer al. En allerlei spullen opgehangen van die ooit waren. En de wasstijl en oude mijnlampen en zo het allerlei. En het is dan nog waslijn, maar dan met de nadruk op was. Ja. Je ziet wel immers de huw hier ook met beurtspul. Ja, dat... Wat ziet je eigenlijk? Ziet je kunstenaar? Nou, de vrouw is eigenlijk kunstenaar, die geeft nog cursussen door. En die Oh, dat was het tekenen en schilderen wat Ja, er ja. first. Ja? En die proberen een beetje te concurreren dan natuurlijk. Daar kan ze niet achterblijven. Dus is het Ja. een heftige concurrentiestrijd? Nou, Nee? nee. Je ziet nog wel on speaking terms. Ja, ja, we Ja? gaan scooteren van de knabbelen. Wat ziet je dan doen? Een nieuw podium bouwen? Ja, vrouwen eigenlijk, normaal is dat daar. Die bank daar, waar Too Big To Fail op staat. Een grote tuinbank. En waar we dat festival hadden, dan werd er maar een grote tende voor hen gebouwd. En dan kunt er nog een podium, zo'n soort catwalkvuur. En ja, in principe als ze daar nog over aan 3 keer per jaar zo gaat gaan verbinden. Muziek met bands en zo gaat allerlei. En die spelen binnen de gratis en de lui kunnen bezoek komen. Maar voor een Grastelies, dat is in principe helemaal besloten. En die kunnen dan voor €5 kunnen ze dan toekomen, kunnen ze er gaan af en drinken. Nou, dus het is gewoon all in, zo gaat wie in Turkije. Maar dan is het vakantie en nee, je moest zich inspannen. Nou, die bands die binnen gratis aan gespeeld aan. En dat zijn er dan ongeveer een stuk of 6, 7. Die spelen op Rommelpop, dat wordt dit jaar eigenlijk op 27 juni geweest. Spelen die dan ook boeten. En dan kunnen de gasten die kunnen daar komen voor €20. En dan is het ook de ganse dag, is inclusief drinken, et cetera. Plus kamperen, plus ontbijt. En waar kampeert ze dan? Nou, Frans zelfs. We kunnen dadelijk even weer lopen. Dat is nog een beetje een puinhoop. Want dit jaar is het door dat corona-gedoe niet doorgegaan. We zouden dit jaar het 7e jaar hebben gehad. En de bedoeling was eigenlijk, normaal hadden we allemaal tussen de acts op het podium hadden we muzikanten op de wei. En dit keer hadden we gedacht voor het tweede podium te maken. Want een beetje festival had je meer weer een podium. Ik bedoel, ik kan er van niet achterblijven. Dus we willen een klein podiumpje doormaken. Daar ben ik dus opnieuw mee bezig. En dan zouden we dan niet, dat noemen we het SAP-podium, dat is dan het semi-akoestisch podium. Ja. En dan zou het eigenlijk dat tussen de acts door zou hij dan een kleiner gezelschappen komen. Maar ja, dan zijn we met die toestand terechtgekomen. Dus wat we nu wel proberen, wij ons niks ertussen kunt, dat is 29 augustus voor het net Brommelpop, maar Brommelpopje te maken. Dus dat verheerlijken dat gedeelte. Op gepaste afstand. Ja, voor een plaats genoeg voor 1,5 meter te houden. Hè. Maar de 1,5 meter, ja, kunnen ze zelf brengen. 29 augustus. En Wat hierboven op de schommel zit, tussen de buigen, Ja. Is dat ook een brommelpopje? ja, dat was eigenlijk maar, dat is me waarom de wind kunt de beumen maar uit elkaar. En dan ging ik dat goed, maar eigenlijk was dat is Arne, had geen ruggengraat, hè. Dus eigenlijk hoor ik daar, maar daar worden de vrouwen nog niet mee eens. Hoor ik eigenlijk erop gezet dat dat Markje is, van Mark Rutte. Die naar alle kanten zwaait, maar geen ruggengraat had. Dat was een beetje zijn bedoeling daarachter. Normaal schommelt er ook, maar dan moet het een beetje weg. En daar hebben we nog een boot in de boom. Ja, had ik ook gezien. Ja. En er moet ook nog een tekst bij komen. Van, ik had nog zo gezegd, na ons de zonvloed. En daarachter is nog eens kijken of u de oplossing weet. Daarachter had ik nog een rebus in de boom hangen. Ja, nou, als we dan toch zien. Wat is dit geweest trouwens? Sur de boelbaan? Ja, maar ik ben nog een andere, maar ik ben een andere bedekking, want het is nog meer een onkruidbaan. We hadden te veel te vruchtbaar gebied heeft.
Dus dat wordt maar camping A. Dat wordt camping B. Af en trouwens ook, ik kan er dadelijk ook nog gaan kijken, want een van die kunstenaars of die muzikanten die hij gespeeld had, de man van in de poel daarachter vereeuwigd. Oh, Dus dat kan er dadelijk wel even kijken. Dat is tenminste, we hoeft niet bang te zijn voor het PS hier. Toch ga je doorgelassen, dat is makkelijk. oh dat is wel een echt peer. Dat is echt. Ja, je weet maar nooit of het weer een van de... Nee, dat is alleen maar kunst. Het is geen kunstpeer. Dat had er vastgebonden wat kapot gegaan. Lukt dat ervan Jo, stappen? jo. Ik kan beter een Rudy vragen, lukt het jong? Ja? Het is wel zielig, dat zoekt niks nou. We hadden alles gezien. Oh, dat heb alles gezien. Zien we de rebus al voorbij? Nee, dat boven hinkt het. Wat staat er? Rebus. Ja. Ja, voor de lui die niet weten dat het een rebus is. Nou, Nou, de huiskamervraag. ja? Ja, nee, zullen we... Het is misschien wel leuk als we de kiekers oproepen met Ja, ik oplossingen te komen. ga de wagen heb ik wel eens vaker gezien, maar van welke organisatie is dat eigenlijk? We zien van L1, programma Onderweg. Oh ja, dat had ik wel even gehoord. Is het kan erg bekend voor. Dus dan mag ik nog niet in een microfoon zeggen wat het is. Boete de opname. Ah. Dat is wel leuk als mensen dan Ja. via het reactieformulier van Onderweg Ja, de oplossing sturen van deze rebus. ja, In Brommelen. ja. Ja. En dan eet je dit voor, dan kan voor volgend jaar natuurlijk in Brommelkop toch nog een vrij keertje. Die hadden we meteen in een prijs.